geweest om te laten prikken. Jimbo, ben je verkouden? Lekkere rospief. Nou, ik ben een beetje shoppen voor de baby's. Waar zijn wij dan? Hoi, welkom bij een nieuwe weekvlog. Ik heb weer een hele leuke weekvlog voor jullie. Want jullie gaan deze vlog zien of Ivy eventueel gedekt is door Lockie, de ja of de nee. Ik weet het al, jullie gaan het nu zien. Ik ga met Ayla naar de dierenarts, want die heeft een inenting nodig tegen kennenhoes. Want die heeft ze nog niet gekregen. En dan zijn alle honden ook ingeënt tegen de kennenhoes. Want wij hadden bij het vorige neefje met Kiki hadden wij helaas kennenhoes in onze roedel. Dus dat wil ik nu allemaal voorkomen. Daarom komen er ook geen onbekende hondjes meer bij ons binnen. Ook niet van vrienden. Ja, alleen Vince die mag naar binnen. Want ik weet gewoon dat het allemaal goed zit. Want ik wil alles beschermen, vooral voordat die kleintjes straks komen. Dus we gaan weer allemaal leuke dingen doen. En de vlog daarna komt Quincy alweer terug. En dan wordt het aftellen wanneer ze gaat bevallen. En dan ben ik echt heel erg benieuwd. En dan gaan jullie ook in die vlog zien hoeveel puppy's ze nou precies gaat krijgen. Want dan gaan we weer langs de dierenarts en dan gaan we een foto maken. Nou, doei! Een hele goede morgen. We gaan weer beginnen met een nieuwe weekvlog. En ik denk eigenlijk dat dit ook wel weer een leuke weekvlog wordt. En, want het wordt nu wel spannend, want als Ivy gedekt kan worden, dan wordt het deze week. Want ze is er nu klaar voor. We gaan vanmiddag nog één keer naar de dierenarts om haar bloed te laten prikken. En dan gaan we kijken wat haar waarden zijn. En dan kunnen we gaan beginnen. Dus ik ben benieuwd. Ik denk wel dat ze vandaag gedekt mag worden en anders morgen. Dus ik ben helemaal benieuwd. Ik heb al allemaal leuke spulletjes besteld voor Quincy straks, voor als ze gaat bevallen. Ik heb alles nieuw besteld, dus dan ga ik jullie allemaal laten zien wat je allemaal nodig hebt bij een bevalling. Jullie vriendjes, zijn jullie allemaal weer bij mama? Zijn jullie allemaal weer bij mama? Ja, Ayla is een beetje verkouden en Jimbo is een beetje verkouden. Ja, hi Jimbo. Hallo Herbo. Oh, is een beetje verkouden. Jo is een beetje verkouden. Ja. Ja, en Ivy hebben we even apart gezet. Want anders wil Lockie alleen maar... Oh, ik denk dat Marta misschien ook wel binnenkort loos gaat worden. Kijk, die wil op Lockie. Meestal als de vrouwtjes, als die loos worden, dan gaan die ook rijden. Ik ben helemaal vergeet. Ik geef bijna licht. Ik kan mij het lampje aan en uit doen. Echt erg. Nou, ik ben nu wel blij, want ik ga niet zo heel veel vervellen hier. Maar wel hier, kijk, je ziet hier allemaal pigment. Zie je? Dus hier, mijn voorhoofd gaat wel echt vervellen. Dus ik ben in ieder geval blij dat dit niet meer zo gaat vervellen. Nou, dat kon ook niet anders, volgens mij is alles er al af. Dus ik ben helemaal blij. Wie is daar? Is daar Ivy? Is daar Ivy? Oh. Oh. Ivy denkt ook, wat overkomt mij nou? Niet één mannen? Niet twee, maar drie mannen. Oeh. Hey Markie, jij mag niet. Nee, jij mag nog geen papa worden. Wat gaan we doen? Nou, vanochtend was ik met Ivy naar de dierenarts. Hebben we bloed laten prikken. Dus ik ben benieuwd. We krijgen straks de uitslag. Ja. En even één klantje gehad. En nu gaan we met Ayla. Ik wil Ayla even laten inenten tegen kennenhoes. Ook omdat wij straks puppies krijgen. En alleen Ayla is nog niet ingeënt tegen kennenhoest. En ik wil straks niet dat we problemen gaan krijgen met onze hondjes in de roedel. Als we puppies hebben. Dus nu moet jij voor controle heen. Ja, dwergje. Vind je niet leuk, hè? Nee. Ga je nu zielig kijken? Ayla. Ja. Ayla, hoeveel weeg jij? Wat kijk je bang nu? 1,6. Tikkertje tap. Ja. Nou, Ayla, daar ga je. Oh, ik ga dit, ik ga dit doen. Is hij klaar? Oh, sneezing. Oh. Okay. Oh, dat vind ik niet leuk, hè. Oké. Kijken. Goed zo. Ayla. Oh. Ayla. Oh. Heb je druppels in je neus gehad? Ja. Nu is Ayla zielig, hè. Ja, gaan we lekker naar huis. Ivy, laat je even zien hoe het moet. Hé, hey, laat je even zien hoe het moet. Ivy. Ja, laat je zien hoe het moet. Hé. Hey. Oh. Yay.
Ivy was er eindelijk klaar voor. We waren natuurlijk weer bij de dierarts geweest om te laten prikken. En dat klopte allemaal. Dus we hebben er nu laten dekken en we gaan er na 24 uur nog een keer laten dekken. Dus we zijn niet de hele dag samen. We laten ze gewoon af en toe even samen even spelen. Ja, en Ivy gaf geen kick. En Lockie moest wel zijn best doen. Hij is natuurlijk wat kleiner. Maar het is hem gelukt. Hé, Ijf? En je doet het heel goed, hè? Ja, je hebt geen eens pijn. We zitten vandaag alweer op dinsdag. En kijk, ik ga toch een beetje vervellen. Je ziet het nu niet heel goed. Maar ik ga toch nog wel vervellen. En ik ga straks, ik ga het jullie laten zien. Ik ga straks zo'n lieve puppy krijgen. Ik ben echt helemaal verliefd. Echt een heel knap meisje. Meestal vind ik de meiden iets minder mooi. Meestal vind ik de mannen veel mooier. Maar dit is echt een mooi hondje. En ik ga de Jimbo even laten zien. Jimbo is ziek. Hij is verkouden. Ben je verkouden? Ja. Ja, je broertjes en je zusjes moeten in de pench. Ja, jij niet. Hè? Nee, kijk even mijn snotneus. Gisteravond kwamen wel mijn snotbelletjes uit. Hoor je hem? Hoor. Oh. Je hebt nog niet je goede winterjas aan. Nee. Kijk even mijn natneusje. Oh zo, hallo, kijk dan. Door mijn kind. Jij mag lekker hier slapen. Mama pak je lekker in. Ja. Oh, adieu. Wie is dat dan? Zag knap kind. Hi. Wat ben jij groot geworden. Hallo. Dag vriendjes. Hallo. Jullie kennen haar nog wel? In de vlog als ze met Sarah de haaitjes ging spelen. Ja, dat ben jij. Ja, oeh, lekker mijn neus. Oh. Oh, wie is dat kleine dwergje? Ben jij dat? Wat ga je alle kanten op kijken? Hallo. Kijk eens, wie hebben we gedaan? Heb jij een puppywandeling gehad? Ik ben helemaal verliefd. Of klein dwergje in ons spelen, hè? Ja, ben je mooi geworden? Ben je mooi weer spelen? Ja, veel spelen. Doei vriendjes. Oh. Lekkere rosbief. Word je verwend, Ivy? Ja. Heb baas je lekker rosbief voor jou gehaald? Je hebt je bed gedaan. Ja. Dat is lekker. Ik wil ook wel even proeven. Is lekker? Is lekker, hè, Ivy? En jullie? Oh. Wat zijn jullie aan het doen? Oh, dat was snel. Oh. Nou jongens, het moet nu wel geluk zijn. Maar Ivy is een bikkeltje. Die geeft geen kick. Voor Lockie is wel wat moeilijker, hij is natuurlijk wat kleiner. Maar hij heeft het goed gedaan. Goed zo, Ivy. Ja. Goed kerel. Nou, nu weten we over 4 weken of we puppies krijgen of niet. Wat? Wat denken jullie? Gaan we puppies krijgen of gaan we geen puppies krijgen van Ivy en Lockie? Laat het hieronder weten. Hé, hoe is het, hè? Het is vandaag alweer vrijdagmiddag. En Ivy is klaar mee. Ivy kan geen man meer zien. Dus ik denk... Ja, ik denk eigenlijk wel dat het gelukt is. Ik vind het wel heel spannend, want ik hoop wel echt dat het bij Ivy gelukt is. Mark is een beetje boos, want hij mocht natuurlijk niet. En Lockie wel, dus ik ben heel erg benieuwd. Maar we zijn ons nu aan het voorbereiden voor de andere puppies. Want Quincy die komt, de volgende vlog is ze weer bij ons. Want dan komt ze weer bij ons terug. En ik ben heel erg benieuwd, want ik ben alles al aan het klaarzetten. En ik heb alle spulletjes al gehaald. Dus dat hoor je Mark. Kijk. Wil je niet meer, Ivy, vervelende mannen? Ja, vervelende mannen. Goed zo. Ga maar bijten. Ja, maar ze wil ze niet. Goed zo. Goed, kill. Ze is klaar, hè? Ja. Nou, ik ben een beetje shoppen voor de baby's. Je kan maar beter al alles klaar hebben. Allereerst hebben wij natuurlijk puppymelk. Want stel, Quincy gaat niet gelijk van zichzelf genoeg melk geven. Dan moeten wij de baby's gaan voeden. En dat houdt in dat ze om de 2 uur gevoed moeten worden. Dus ik ben benieuwd, want bij Kiki die puppy's hadden we dat namelijk wel. Want die gaf geen melk. Dus die hebben we de eerste week zelf moeten bijvoeren. We hebben een flesje. We hebben allemaal verschillende speentjes. Het is maar eigenlijk net wat ze prettig vinden. We hebben hier ook, dit is eigenlijk wel heel makkelijk.
om het melk te geven in het bekje. Dan kan je heel voorzichtig. Maar het is altijd wel spannend om een flesje te geven. Want je hebt ook een zonde, heb je. Dat is eigenlijk ook met zo'n pipetje doe je, met een slangetje. En dan ga je met het slangetje door zijn mondje naar zijn maag. En dan kan je hem voor de zonde geven. Maar die hebben we besteld bij de dierenarts, dus dat komt er ook aan. Dus het is in ieder geval heel belangrijk om te hebben als je puppy krijgt. Dan gaan we naar de camera. Die is helemaal handig, die moet je echt hebben. We hadden hiervoor een babyfoon, maar ja, qua kwaliteit is het ding niet zo heel goed. Dus we hebben nu een Nest camera. Daar ben ik heel blij mee, want we hebben hem al getest. Deze kan je ook op je telefoon aansluiten. En als je niet thuis bent of van een afstand, dan kan je ook meekijken. En je kan, het geluid komt eruit en je kan er ook in praten, zodat het moederhondje ook hoort. Dus daar ben ik wel heel blij mee, want ik ga wel natuurlijk gewoon werken. Ik ga wel minder werken, maar ik ben wel aan het werk in de salon. En als ze een bepaald piepje geven, ja, een soort geluidje, een soort noodgeluidje, dan weet ik precies dat ik er gelijk naartoe moet, want of de moeder ligt erop of ze kan de tepel niet vinden. En dan kan ik gewoon gelijk naar de puppy's toe, want die werkt natuurlijk aan huis. Dus hier ben ik blij mee. Dan hebben we nog allemaal kleine spulletjes besteld. Of deze heb ik nu ook besteld. Deze is professioneel. En hier kan je precies de aantal gram zien wat hij weegt. En zo is het ook veilig, zodat de puppy er ook niet uit kan vallen. Dus hier ben ik wel heel blij mee, want we hadden eerst een wat kleinere weegschaal. Dus dit is even wat handiger met een ander slipmatje. We hebben glijmiddel. Thermometer, die is echt heel erg belangrijk. Want stel de pup blijft piepen en misschien wordt hij een beetje ziek, kan je altijd de temperatuur meten. En ook van de mama hond, want aan de temperatuur kan je zien wanneer de bevalling ongeveer gaat beginnen. Maar dat kan je ook wel zien door de weeën, want ze gaan echt weeën krijgen. En meestal trekt ze zich wel terug in de werpkist. Even kijken hoor, een slijmcijfertje. Als de puppy's geboren zijn, om de slijm uit het mondje en de neus te halen. Maar ja, deze, ik moet heel eerlijk zeggen, deze heb ik nog niet gebruikt. Maar ik zag dat ja, heel veel deze wel gebruiken. Dus je kan maar beter in huis hebben. Want ja, ik heb eigenlijk mijn mond gedaan. Dus ja, dat doe je wel. Even kijken, dit is voor het navelstrengetje. Stel, mijn schatje knipt het navelstrengetje te kort. Met de andere puppies kunnen we hem mooi zelf een beetje dichtmaken. Dus dat is wel heel handig, want je hebt ook bloedtolk, dus poeder. Dat kan je ook gebruiken voor bij de naveltjes. Die heb ik in de salon, dat kan je er ook op doen, zodat het stopt met bloeden. Voor de navelstreng, je hebt ook een tangetje voor de navelstreng, om hem dicht te houden. En ik moet alleen nog een steriel schaartje hebben, die ben ik vergeten. En dan ga ik hier even naar kijken, want dit waren speciale druppels. En dat is zeg maar als de puppy niet genoeg melk drinkt. Dit is voor mij ook nieuw, dus ik ben wel benieuwd. Maar ik denk, ja, ik kan het maar beter in huis hebben. Nutri-drops, dat is ja, een soort van energie. Maar dan mogen ze echt een heel klein druppeltje van op de tong. En daarna kunnen ze misschien weer iets meer eten, zodat ze meer eetlust krijgen. Dus ik heb dit ook nog niet gebruikt, maar je kan maar beter alles in huis hebben. Stel, het gebeurt wel en je hebt het nodig en je hebt het niet. En wat hebben we dan ook nog? Ontworming. Want de puppy's moeten natuurlijk ook ontwormd worden en de mama hond. Dus dan hebben we eigenlijk wel het meeste wat we moeten hebben. In ieder geval het belangrijkste, dat hebben we in huis. Dus ik zeg, laat de baby's maar komen. Eén dingetje ben ik vergeten. En dat is wat je ook nodig hebt. Dat is een warmtelamp. Want als de puppy's geboren zijn, moeten ze natuurlijk ook wel warm blijven. Ze liggen ook tegen de moeder aan. Maar het is altijd wel fijn om ook een warmtelamp te hebben. En onze werpkist, die hebben we ook al. Dus die gaat volgende week naar beneden toe. Die gaan we in de woonkamer neerzetten. En daar hebben we een anti-slipmatje op. Een dekentje van Quincy van de papa en mama thuis. Dus dan heeft ze ook de eigen geur. En dan kan ze daar lekker in wennen. En dan ben ik benieuwd. Ik word nou wel een beetje zenuwachtig, maar ik vind het wel heel leuk. En ik vind het ook heel leuk om het voor jullie te filmen. En het aan jullie natuurlijk te laten zien. Dus dat wordt een hele spannende tijd voor ons. Vriendjes! Wat gaan we doen? Mogen jullie gezellig mee naar het bos? Oh, eindelijk kom je bij me zitten. Ik zit gezellig achterin bij de hondjes. We gaan naar het bos toe. Want ik denk dat het nu misschien wel het laatste weekend is dat we mooie foto's kunnen maken. En ik wil heel graag nog mooie foto's in het bos maken met de hondjes. Ja, Markie. En Lokkie gaan gezellig mee. Ja. De mannen en kleine dwergje. Ben je 1, 2, hop, hop. Eila. Ga je voor het eerst naar het bos? Dat is leuk. Ja. Waar zijn wij dan? Hi,
Markie. Eila. Eila. Oh, weer een beetje spannend. Ja, gaan we leuke foto's maken. Markie. Ja. Nou, de flits is mee. Roer is mee. Als model. Daar is het kind. En onze cameraman Raoul. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja. En wie hebben we nog meer mee? Waar is Ayla? Quincy komt natuurlijk volgende week en Ivy en ja, ik ben wel benieuwd. Ik denk eigenlijk wel dat er wat gebeurt, want het is misschien wel heel vroeg om te zeggen, maar ja, ik zie dat ze een beetje rustig is voor Ivy haar doen. Ze is er wat, ja, wat rusthoudender meestal. Zij eigenlijk wel de drukste van de roedel. Dus ik ben benieuwd, want als daar puppy's uitkomen, ja, die wil ik gewoon zelf houden. Teefjes in ieder geval wel. Heel mooi reukje ook, maar dan moet hij echt aan al mijn eisen voldoen. Want ik wil één reukje voor mezelf houden. Ook omdat wij natuurlijk meerdere reuien hebben in onze roedel. Dus ik ben helemaal benieuwd en ik kan niet wachten om de bevalling aan jullie te laten zien. Dat gaat ja, heel speciaal en heel bijzonder worden. Dus ik ben benieuwd. Dus ik zie jullie allemaal weer volgende week. Vergeet niet te abonneren. Duimpjes omhoog. En dan zie ik jullie volgende week. Doei!